In de plan van de club is in alle geval een ruimte voor Erik Bakker en Wout Drosten. Beide spelers hebben haar een contract met 2 jaar verlengd. Drosten in de Satisjen heel wies mooi. We zijn natuurlijk kampioen geworden en ja, dat deel je met het team. En, ja, dan heb je toch echt een goed gevoel bij deze club. En, ja, Eredivisie is natuurlijk super mooi in deze club, dus ja, daar kies je dus echt voor. Ook Erik Bakker is tevreden. Hij wiesde een jerdere aanbieding nog aan, maar had er no volta. Die eerste aanbieding, ja, dat vond ik op dat moment gewoon niet zo goed en daardoor heb ik het toen niet gedaan. Het zag er toen ook absoluut niet uit dat we Eredivisie gingen spelen, dus nee, ja, ik ben blij met hoe het gegaan is achteraf. Ja. Hoe het komt met topscutter Michiel Hemmen, verdediger Tim Bakens en middenvelder Mohamed El Makrini is nog net duidelijk. Cambuur wil nog met haar praten, maar een aanbieding had ze nog net aan. Er zijn ook wat interesses van andere clubs, dus ja, het is even afwachten voor mij, hoe of wat. Maar mijn intenties, ik heb het hier goed naar mijn zin en ik denk dat ik wel dat er een grote kans is dat ik blijf. De teamfoto van het seizoen blijft dus nog even onduidelijk.